Gefeliciteerd hoor, zus. Alle gasten komen over 2 uur, dus ga je maar even snel omkleden. Wij zullen beneden alvast alles klaar gaan zetten. Ja, tot zo, hè, liefje. Hoi, heb je al veel gehad? Oh, ik ben de eerste. Je bent de eerste, zoals je ziet. Oké, okay, hand of kus, hand of kus. Nou, wat leuk. Gefeliciteerd trouwens. Dankjewel. Oké, okay, kus. Oh nee, geen hand. Oké, okay, kus. Nee, wat? Oh. Ja. Oh, makkelijk. Bedankt. Ja, ga zitten. Nu kun je nog kiezen. Oké. Okay. Genoeg keuze. Waarom altijd? Nou, gefeliciteerd, lieverd. Kom eens, dankjewel, oma. Kijk wat ik mee heb gebracht. Ik dacht, je wordt zo'n grote meid. Een bosje bloemen kan er echt wel bij. Bloemen? Leuk, hè? In de envelop is nog wat geld hoor. Alsjeblieft. Oh nee. Bedankt, denk ik. Wat moet je doen? Ja. Leuk, dankjewel. Ik zet het even snel weg, want het is best wel zwaar, hè? Ja. Dank u wel. Neem plaats. Weet je na al die jaren nog steeds niet dat ik allergisch ben? Oh, oma. Nou, weet je, kijk, je had geen wensen en ik wist dus niet precies wat ik moest geven. Want je hebt nooit wensen. Oh, nee. Ja, ik vind het altijd zo lastig om te bedenken wat ik wil hebben. Dus ik dacht, jij verzint vast wel iets leuks, toch? Ja, dat weet ik. Dus, kijk, dit is het. Oeh, ben benieuwd. Okay, dank je. Alsjeblieft. Ik hoop dat je het een beetje leuk vindt. Oh, nee. Maar ik dacht wel, want iedereen vindt het leuk. Blijf lachen. Leuk. Een bioscoopbom. Ja, ik ga er zeker iets mee doen. Ik geef het aan mijn zusje of zo. Bedankt. Iedereen weet dat ik de bioscoop haat. Maar goed. Nou jongens, de kaartjes staan aan. We kunnen zingen voor de jagen. Kom hier even naar voren. Kom hier even op de stoel staan. Mam, ik heb geen 3 meer. Kom op. Oké, dan niet. Dan mag je wel hier vooraan aan het hoofd van de tafel komen zitten. Kom maar. Niet bang zijn. Oh ja, wat mooi weer dit gezang. En gelijk ook. Yes. Ja. Blijf lachen. Waar moet ik naar kijken? Ja hoor, pap. Alles weer als laatst. Yes. En de wens heb ik ook gedaan. Maar die ga ik lekker niet vertellen. Wie wil een stukje taart? Ik heb nog meer in de keuken hoor. Oké, jij? Nee, eerst jij als eerste. Welke taart wil je? Ik? Wat heb je? We hebben appeltaart, slagroomtaart en framboos. Oké, ja. Doe maar wat lekkers dan. Ja, en wat vind je lekker? Allemaal lekker. Oké, waar zitten de minste calorieën in? 1, 2, 3, illuminimitten. Doe mij dan maar een klein stukje van appeltaart. Een klein hoor. Oké. Wordt een appeltje dus? Is prima. Een klein? Iets groter stukje dan klein voor jou, want ik kan niet zo heel goed snijden. Alsjeblieft. Ja, schrijf hem even door. Nee, dit is dus niet klein. En de volgende. Vertel maar. Dankjewel, hè. Nee, die calorieën komen er wel weer vanaf. Zo, jongens. Ik heb hier nog wat lekkere versnaperingen. Tas toe. En geniet ervan. Oh, ik heb honger, maar... Ik wil niet als eerste beginnen, want als ik dat doe, dan lijkt het zo'n vreedzak. Shit. Wat moet ik nou? Oh, moet ik wachten tot iemand anders begint of zal ik het maar gewoon doen?
wil geen vreedzak lijken. Oké, ik wacht wel. Niemand die wilt? Oké, dan. Oké, nu kan ik ook gewoon. Wel heel netjes en onopvallend. Niemand die naar me kijkt, hè? Lekker. Nee, weet je, toen ze klein was, toen was ze 4 jaar ongeveer, denk ik. Hè. Toen gingen we op vakantie in Duitsland. Toen had ze dus in het potje geplast. Dat hoeft niet iedereen te weten. En wat ermee was gebeurd. Hij was in de trap gevallen, maar zo recht op haar hoofd. Dat was zo grappig. Sorry, het was gewoon zo'n grappig praatje. Moest ik even vertellen. Sorry. Heb jij nou eigenlijk al verkering? Of noem je dat tegenwoordig niet meer zo? Nope. Oh, je zusje wel? Die is er sneller bij dan jij? Ja, dat klopt. En dat geswipe, is dat niks voor jou? Je hoort de laatste tijd zoveel verhalen over. Oma, bedoel je Tinder? Nee, dat is zeker niks voor mij. Ik wacht al tot het prins op het witte paard van zelf langskomt. Nou ja, dat kan ook natuurlijk. Het is trouwens volgens mij al... best wel laat. Ik moet er denk maar eens van doorgaan. Sorry, lieverd. Ja, doei!